persoon was niet goed bezig en was niet eerlijk. Sommigen van jullie kreeg dat is getrouwd met een ramman. Je komt achter dat deze man heeft gelegen en bedrieger. En had nooit de waarheid gesproken. A corporation institution gaat even recognize de leugens en deceptiveness van je man. Dat is een ram. Oké. Het is in je huis van geld. De tweede huis. Dan happy family. Maak mensen beoordelen aan jullie kreeg. En dan maakt mensen en zijn familie wordt blij. Omdat de maakt mensen en zijn familie gaat even recognize. Dat jullie een maag en een tweeling familie gaat even recognize. Dat jullie jong kreeg was niet en had niet gesproken de waarheid over een oude stiermaak of steenbok. Mensen gaan even recognize dat jullie jong kreeg zitten gaslight en oude stiermaak of steenbok. En sprak dingen dat was niet waar over deze persoon. En deze persoon had geen conversatie met jou. Deze persoon ken je niet. En jullie jong kreeg heeft een family teken te werken. Een steenbok family teken te werken. En have creëerd heleboel chaos voor deze steenbok family. En have gelegen en bedrieger. En gebruik de documentatie van de steenbok family. En een tweeling family wordt blij dat je wordt opgepakt voor wat je heeft gedaan. Dus het is een situatie waar een buitenlander kreeg, jullie buitenlander kreeg, is getrouwd met een maag. En je hebt gelegen en bedriegen tegen deze maagfamilie. Gaslight, een stiermaak of steenbok, dat je bent niet van bekend wie deze persoon is. Geef de mensen een heleboel leugens en deceptiveness over deze steenbok persoon dat je bent niet van op de hoogte. Dan achterhoud, probeer en have some sort of a contractual overeenkomst over deze steenbok vrouw. En de mensen nou recognize wat je hebt gedaan. En de family gaat echt tegen jou werken van wekens door de family recognize dat jullie kreeg de waarheid niet gesproken. En have de steenbok family en haar kind een heleboel chaos voor de steenbok en haar kind gecreëerd. De family wil je out. Als je hebt een kind, jongen kreeg. En je kind is een stier of een steenbok. Deze kind wil geen relatie met jou opbouwen. Dus deze kind gaat kiezen voor de familie van de vader. Deze kind wil niet een jonge kreef, dat heeft een steenbokkind of een stierkind. Deze kind wil niet mee met jou, oké? Dus in de eerste week verdriet voor een nieuwe start. Sommigen van jullie kreeg wil some sort of a new start with a stiermaak of steenbok man. Whether this is your man of your broer of zo. Problem voor deze man. Deze man nou recognize dat geen nieuwe start komt voor ze. Mensen nou recognize dat deze man recognize dat hij is meegegaan met een ramman en jullie kreeg. En nou is in een heleboel problemen. Geen nieuwe start komt voor deze persoon. Verdriet voor een leiervrouw. Mensen recognize dat een leiervrouw heeft documentatie en informatie dat is niet van ze. Mensen recognize dat de informatie wat de leiervrouw heeft klopt niet. En deze leiervrouw heeft de documentatie en informatie van iemand anders dat een ram heeft aan haar gegeven. Dus daar. Een nieuwe start. Jullie kreeg mannen wil some sort of a nieuwe start. Communicatie, nieuwe start. En ik ga niet lukken. Ik zie sommige van jullie kreeg mannen wil even some sort of a nieuwe zaken gaan opzetten. Je zit om partners te zoeken en dat soort van ding. Maar het gaat niet lukken. Niet in de maand van maart. Hier mensen recognize dat een ramman had data en informatie. En mensen nou recognize dat een ramman had data en informatie gestolen vanuit een huis. En vanaf iemand internet. En mensen nou recognize, omdat deze ramman gebruikt de documentatie. En mensen recognize dat is niet documentatie van hij.
Verdriet voor een maag en jullie kreeg dat was in een huwelijke relatie met een maag en je wil een nieuwe start. Het wordt een nee. Een maag wordt gescheiden en wil geen meer connectie met jullie kreeg. Oké, omdat de maag is in helemaal problemen maar. Jullie kreeg dat hebben een kind dat is een steenbok. Deze kind wil geen relatie met jou opbouwen. Weet niet, wat is het probleem? De kind kiest voor zijn vaderkant van de familie en niet voor jullie kreeg. Dus jullie kreeg dat hebben een kind dat is een steenbok jongman tussen de leeftijd van 0 en 18. Hij kiest voor zijn vaderzijde van de familie. Beoordeling over heel veel geld. En de rechter komt keihard op jullie kreven. Jullie kreven een Scorpion hebben een tweelingman opgelegd heleboel geld. En de rechter komt keihard op jullie kreven. En die gaat een tweeling hier beschermd. An advocate now recognize that jullie kreeg zegt that you have some sort of project and business. En samen met de steer en een advocate of an override instance recognize that die data en informatie dat jullie kreeg hebben is niet jouw bedrijf en niet jouw informatie. Jullie kreeg mensen denk dat een steenbok, een jonge steenbok, jullie oude kreeg wil samenwerken met een jonge steenbok, maar deze jonge steenbok is niet open voor samenwerking met jullie oude kreeg. Die wil geen communicatie, die wil geen contact met jullie. Dus mensen nou komen achter wat jullie jonge kreeg heeft gedaan. Jullie jonge kreeg creëert probleem voor een steenbokvrouw en haar kind en haar familie. En nou mensen recognize dat jullie kreeg was daar altijd achter de chaos in de world van de steenbok en je wordt kapot voor het. Jullie kreeg hebben creëert problematic situatie voor een Scorpion. En een Scorpion nou recognize dat jullie kreeg was degene dat hebben geadviseerd een Scorpion data en informatie te verbruiken om hun kind te krijgen, some soort van reisdocument. En de Scorpion gaat nou jullie kreeg opgeven, oude kreeg opgeven voor wat je hebt gedaan. Dus de waarheid is nou boven gekomen over jonge kreeg mensen tussen de leeftijd van 25 en 50, mannen en vrouwen, over de chaos wat jullie hebben gecreëerd. Dus ik zie heel veel documentatie en informatie komen uit. Mensen recognize dat een leier had gelegen en bedriegen en krijgt hulp van de maag en zijn advocaat. En nou recognize dat de weeskal had samengewerkt om data en informatie over een Scorpion door te geven. En door te geven aan jullie kreeg. En ik zie dat de rechter komt in en recognize dat er was heel veel leugens en deceptiveness bij een ramman. En jullie kreeg dat is geconnect met een ramman. De rechter komt wel en recognize dat een bedrijf of een bedrijf is niet voor u en je man. Zo. Laatste. Een vis gaat even opgeven dat jullie kreeg was degene dat hebben ze geholpen om heel veel geld te krijgen. Oké. Het is een verdrietige tijdlijn voor jullie kreeg, omdat iedereen recognize dat jullie kreeg creëert een heleboel illusie over andere mensen. Niet iedereen, sommige van jullie. Dat is verdriet. Verdriet voor een maagman. Een kreegvrouw voelt zoiets als een steenbok is de grootste vijand. Een jong steenbok. En een jong steenbok is kapot. En die gaat jullie oude kreegvrouw opgeven. Omdat deze jong steenbok recognize dat jullie kreeg hoe ze is nou terechtgekomen in een problematische situatie is niet goed. En is door jullie kreeg. En zoals ze stapt weg van jullie trekt ze binnen. En creëert een heleboel problematische situatie voor ze. Dat is verdriet. En heel veel van jullie kreeg wel some sort of a nieuwe start.
With een stenboog. Maar deze stenboog wil het niet. En het is zoiets als jullie kreeg, man, have een kind met een stenboog. Of, en deze person wil zoiets als, blijf op mijn kind leven. Ik kan voor mijn kind zorgen. Oké. And now verdriet voor een jong stenboog. Omdat mensen recognize. En this young stenboog is tussen de leeftijd van 45 en 50 of iets gedaan dat was niet door de boek. Mensen nou recognize dat deze young stenboog, jullie KREEFT man, probeer een young stenboog some sort of a new start te geven. En deze person is kapot, oké? Omdat mensen recognize dat deze person gedrager informatie van iemand anders. Verdriet voor een Leo. Mensen recognize dat een maag advocaat helpt een Leo om some sort of a documentatie te krijgen om even te gaan reizen. Dat was niet van ze. Mensen recognize dat een informatie dat een Leo heeft is niet gebaseerd op de feiten. Mensen nou zitten bekijken some sort of documentatie van een project en recognize dat jullie KREEFT de waarheid niet gesproken. En zo het is, jullie KREEFT had samen met een waterman zitten some sort of a chaos te creëren voor iemand anders en zijn project. Omdat jullie wil dat iemand anders project of business wordt dik. En mensen in authority recognize dat die other person have it goed. Verdriet voor jullie KREEFT en je man, dat is een ramli of boodschatten. Mensen in authority recognize dat deze je man dat is een ramli of boodschatten en een jonge KREEFT een heleboel geld verdient om de volste benodigdheid om te zeggen dat ze have some sort of zaken. En deze jonge KREEFT zit een oude stiermaker of stenboog informatie te verbruiken. En doet zo alsof zij was de stenboog, oké? Geen nieuwe start voor een stiermaker of stenboogman. Verdriet voor een Leo-vrouw. Geen nieuwe start voor een Leo-vrouw. Een Leo-vrouw had gehoopt voor een nieuwe start en een heleboel geld om te krijgen. Mensen recognize dat deze Leo-vrouw was niet goed bezig, oké? Geen nieuwe start voor je man, dat is een ramli of boodschatten of je vriend of je partner. Beoordelen, deze man heeft heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. Deze ramman, dat sommige van jullie KREEFT is getrouwd met een tweeling. Informatie en data verbruiken om heel veel geld te verdienen. En nou mensen is nou achtergekomen de leugens en deceptiveness van je man, dat is een ram. Kan een ram of een zakenman. Verdriet, geen nieuwe start met een maag. Verdriet, geen nieuwe start met een jong stenboog. Dus als je hebt een kind, dat is een stenboog. Deze kind wil geen nieuwe start met jullie KREEFT. Mensen recognize dat een groep het collaboreer. Is zoals als een rector recognize dat een groep het collaboreer en tekenwerken en onder persoon en de rector staat nou daarin. Vismensen komen uit op een grote problemen en een KREEFT gaat deze vismensen helpen om some sort of a new en zijn emotional imbalance om te brengen. Omdat jullie KREEFT haal vismensen in een heleboel problematische situatie. Dus heleboel van jullie KREEFT en gehoopt voor some sort of a new start. En je hoopt voor some sort of a new start met een maag. Het gaat niet lukken. Deze maag wil geen nieuwe start. Deze maag is nou, is zoals die wil van af jullie. Een jong stiermaker of stenboog. Dat is jullie kinderen. Deze persoon willen geen nieuwe start en problematische situatie met een heleboel geld. Omdat mensen nou recognize the foul play that was created. Problematische situatie voor een maakman en een Leo. Mensen recognize dat een maakman samen met een ram helpen Leo. En geven Leo soms soort van documentatie en informatie. En have heleboel
data en informatie, een heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Direct gaat je tweelingman beschermd van jullie kreef en je familie voor wat je hebt gedaan. Een stiermaker of stenboog had doorgezicht en recognized dat jullie kreef verdient heel veel geld aan de volste benodigdheid. En neem geld wat een stiermaker of stenboog moeten uitkrijgen en nou mensen recognize de foul play van wat was gedaan. Dus dames en heren, ik wens je een fijne maand. Voor de rest van jullie kreef gaat een goede maand. Geld is in de huis van de 12th house. En dat betekent dat het geld komt terug naar sommige van jullie kreef. Dat was opgelikt door een maagman en een ramman. Ik hou van jullie. Namaste.